Ik heb iets op mijn borst wat ik moet afkrijgen. Dat is meer als die rassie van verloren. Het gaat om mijn nieuwe reunion. Dat is Flip Bosman. Die bos van die DK oorwier. Die kennis oorvoers. En ik is die laat. Ik heb het zeker gemaakt. Ik is vroeg vermogen. Chips, hier komt Flip. Die laat ik verkies de oorvoers. Dus, kom maar. Vandaag zoek ons een paar algoritmes. Paar PA, Personal Assistant. Ons kunnen gewoon search history met AI. Je gaan dan ook die interviews, nee? She's pretty. Hij stiert hem als kritisch is je bicycle. Nee, bro. Ek is nie 'n Brit nie. That one is too young. Check forever young. I want to be forever young. Weet nou wat sy Flip. Sy sal maar sit en staan met ken. Schijn. Ik respecteer mijn werk als ik die fout doe. When I play these tricks and I pull these jokes, they were all just part of major hoax that really made me think I concluded, hey, there was a lot in every homo sapiens. I need my camera, my scallop camera, got them young and old, even got them la-di-da. And when I shook my face, I saw them quick to leave, and then I heard them cry out in just believe. You must be joking, you must be joking, joking, looking for the baby, put up such a terrible scene. Konnichiwa. Walang siya kasi kamalang nag-guess na pagkulti yung nag-press ko lang nag-putok lang ako sa kamalang namin at siya kasi ewan siya kasi nag-press ko lang nag-putok lang ako. Hy praat om net jou te kom. Hallo meneer, ek is Emma. Daar is de camera. Juist. Dus maar dan is het om te kijken wie op Flip aan bestaan, je ziet. Maar meneer, ek verstaan nie. Ek wil net hier vir die sosiale tuisonderwerpe. Je, maar mensen, dat is nog wel thuis, hè? Wat zeg je? Yo, mijn longen. Alle klap aan. Het smaakt goed. Ja, als we met die brood moeten brengen. Voordat ek vergeet, die boardroom is beset met 'n klomp afset kliënte. Bullies, dit kla oor Facebook advertensies. Emma, je zegt dit om naar Facebook af te zetten, hè? Eén om een face love te geven, hè? En wat maak ons met polies? Anti-memes? No. I think we should just give them heat. Ach, Jay is maar zo sterk als een broodel voelt. Schreeuw snart. Maar je wil nog mee. Dat hoeft Flip aan het niet zo. Emma, Google of chat voor zoiets, dat is vanaf de mensen een story kan. Doe maar iets van mij. Ons kom in 'n bietjie anders. Sakkie maak die auto vaar. Die vier brand alles ons adem. Kou in die linkerhand en 'n potjie om aan te dan. Ons koop net mekaar in 'n lekker pad. Dan is alles sommer beter zwaar. Ons breite, ons dun, ons kort, ons lang, ons kaas, ons kiri, ons prijs om langs. Ons lekker jobs, honger is compleet zo. Alles op die vlugge laten aangaan. Ons moet ondersoek invul waar 'n rookie trek. Hulle beloof diens op Saterdag, maar alles behalwe. Not even Friday everything was delivered. Hulle kieltjies gebruik. Dis hoop dat
dat iemand die keer naar de firma en naar de werkkool. Razi, não pode. Como você tomou o seu pulo? Meneer, 911. Tannie Mims, kan ik van Afrikaans en Engels met hem praten, maar niet die cijfers. Meneer, dit is dringend. Hiervoor sal ons moet vergader en daar is 'n agenda, notulen, afwesigheidsregister en bewyse van geldige redes. As iemand daar besig was nodig en roep 'n meeting. Daar's 'n meeting! Afkondiging van die DKD se pad. Wat kom soek hulle? Waar is hulle honde op? Wat kom je daar? Zo kijk je daar zo. Dat is mooi zo. Wat niet leven. Zo met dat slecht. Zo. Wat iets een clip op? Bosman, are you the CEO of this company? See. Ja, hij is zie. Ja, politie. Hoe is dat met mijn files? As requested in the plan document. Zijn kopie pen was die altijd beschermd. Ik heb immer als met kopie als Man, are your QMS on hand? My PNS. Long time no see. Thank heavens. I need to see your sip, jet and hot schedule. Wow. What does it mean? It's myself. Maar je weet, je kan een soppie aan mijn koffie pakken. Mijn soppie, hij heeft hier staan. Wat is jouw naam? Chantal. Was ik Chantal op het 10. En dan ging je nog. Meneer, dus gaat jouw nummer door. Jouw speciaal Engelshuisnummer. Sheesh, met jou kan ik met Swiss. Ek dink hulle is op die verkeerde spoor. Wie? Kan Toe.